welcome tweeling. Het is de week op de 14 tot en met 20. En ik moet best wel zeggen, het is een week waar niks doen. Een vriend ga je financieel steunen, omdat je gaat door heel veel moeilijkheid en kennis ga je financieel steunen, oké? Moeilijkheid. En in je huis is de energie van verdriet, beoordeling met een bank of financial institution met jullie tweeling. Dan wanneer we bekijken is als jullie tweeling some sort of informatie komt uit dat jullie tweeling en een stier had some sort of affair, informatie komt daaruit. De geheim van een weeskal is nou out en mensen recognize dat een weeskal in some sort of a override institution have data en informatie access. En mensen nou recognize wat deze waterman-mensen of weeskal-mensen hebben gedaan. Geen goede nieuws voor een ramman. Mensen nou recognize, mensen nou recognize wat een ramman heeft gedaan. Tegen jullie tweeling en gebruik jullie tweeling om geld te verdienen aan de volste benodigdheid. Moeilijkheid voor een leeuwman. Mensen recognize dat een project is niet voor een leeuwman, omdat is een steenbok of een boss of some sort of a manager, the house of the 10th house, iemand in authority recognize dat een leeuwman had niet de waarheid gesproken. Verdriet voor een maag, voor sommige van jullie tweeling verdriet thuis, omdat je recognize dat je zwakke had niet de waarheid gesproken en je krijgt achter om te weten dat je zwakke heeft de waarheid niet gesproken. Dan we recognize als jullie zijn vrienden met een ramman en een kreven. Deze mensen hebben diefstal gepleegd, verdriet omdat je gaat daar achter komen in deze week. En mensen gaan recognize dat een kreef en een Leo samen met een ramman hebben een groot diefstal gecreëerd. Mensen gaan nou recognize dat een leeuwvrouw had een brief gekregen. Mensen gaan nou recognize dat een ramman en zijn kreefvrouw had een Leo een brief gegeven en moeilijkheden. Dus een Leo probeert some sort of a new start en had geconnect met een ram om some sort of a informatie te krijgen. En ik heb, en je komt daarachter. Mensen is nou van op de hoogte wie een leerman is en dat een project of een zaak dat de leerman zegt dat is voor hem, is niet voor hem. Problematische situatie omdat alles komt uit. Moeilijkheid voor een stier omdat mensen recognize dat een stier en zijn vrienden hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Dus wanneer we zien de energie van de 3 van Pentacles is dat mensen recognize dat een leeuwman heeft helemaal geld genomen van iemand project en zaken van een bank financial institution en een maakperson is nou gepakt voor de daden omdat mensen recognize dat een maakperson is degene dat heeft some sort of a rekening geholpen voor een leeuwman en mensen is nou van op de hoogte en krijgt veel meer inzicht over een maakman in een bank financial institution. Dat deze maakman was degene dat heeft some sort of a rekening geholpen voor een leeuwman. Een ramvrouw is in een heleboel problemen, want de ramvrouw heeft data en informatie doorgegeven dat ze moet nood hadden doorgegeven en mensen nou recognize dat een ramvrouw en zijn vrienden en kennis hebben documentatie en informatie wat ze moeten nood had gehad en mensen nou recognize wat deze persoon heeft gedaan. De raad van fortune is in het omgekeerd en een heleboel van jullie dat je man of zelf had some sort of a affair, it komt uit. Dus informatie gaat even boven water komen dat een weeskalman had some sort of a affair. Maar er is een situatie waar deze weeskalman is. Zoals deze weeskalman had some sort of a offer gekregen en probeer some sort of a new start voor een ramman en een kreefman te geven. En ze gaat deze mensen pakken. Dus als je bekijkt
als je bent woont met een maag, of woon met een ram, een problematische situatie is het eind. Zo het is, als je bent ook getrouwd met een Leo, je recognize dat deze Leo-man was niet goed bezig. Oké, alles komt boven water over deze Leo-man en wat hij heeft geflikt en hoe hij gebruikt iemand on this project en creativity om geld te verdienen, om de volste benodigdheid. Een heleboel conflicts is nou boven water gekomen en mensen, er ook beoordelen komen op, waar verdriet is hier voor jullie tweeling. Verdriet voor jullie tweeling en een maatpersoon, samen met een Leo, omdat mensen gaat recognize the foul play. Geen goede nieuws voor jullie tweeling in deze week. Mensen recognize dat een ramman en een kreefvrouw hebben diefstal gecreëerd. En somehow jullie zijn connected met deze mensen. En de diefstal is dat een brief dat was gestolen in de verleden. Die gaat nou recognize dat een Leo heeft deze brief. En die is nou van op de hoogte dat een ram en een kreef uit de brief genomen. En aan de Leo gegeven. Dus ze gaat een Leo pakken voor de diefstal van some soort van documentatie. Een letter. Die gaat nou recognize dat een Leo had een letter gekregen van een ram en een kreef. En de letter was gewoon gestolen. En mensen nou komen achter en had veel informatie van hoe de Leo kon deze brief hebben. En recognize dat is een kreef. En ik ken ze hebben de brief aan deze Leo gegeven. Dus je vrienden zal daarbij jou en steunen. Oké. En het gaat goed komen. Maar deze week is een verdrietige week. Omdat die gaat nou recognize dat Leo was degene dat over diefstal. Dus mensen nou recognize dat some sort of a brief letter dat je had niet gekregen is een kreef en een ramman dat had het genomen. Namaste, de volgende keer.